Dit programma wordt u aangeboden door Centerparks. Ja, en welkom terug bij Thuis in Limburg. En we hadden al aangekondigd, we hebben hier een fantastische zanger zitten, Alwin. Goedemiddag. De Zeeuw. De Zeeuw, de Zeeuwse We moeten zanger. eerst iets corrigeren. Want mijn collega Maurice, dat is een voetballer. Ja. Die heeft natuurlijk geen verstand van Van muziek. muziek. Die kondigde jou aan als ex-lid van de Deurzakkers. Klopt, en dat is het niet. Dat klopt niet, hè? Nee. Want jij hebt gezongen bij de Havenzangers. Ook wel een feestband. Maurice, opletten. Goed, hebben we gecorrigeerd. Kijk. Even terug naar het begin, want toen zat je ook nog niet bij de Havenzangers. Je Nee. bent eigenlijk je carrière begonnen als drummer. Klopt. Nou, ik ben heel vroeg begonnen toen ik 14 jaar was. En in allerlei bandjes mogen spelen. In de lokale top 40 orkestjes, dansorkesten. En dat ging groeien, dus dat werd steeds meer. Uiteindelijk mochten wij ook artiesten gaan begeleiden. En toen zag ik allerlei bekende collega's voorbij komen. En ik dacht, dat wil ik ook. Want die mannen kwamen natuurlijk een half uur optreden. En wij zaten de hele avond 4 uur lang, 5 uur lang te spelen. Hup, met de drumstel opbouwen, afbreken. En 12 jaar geleden, om heel precies te zijn, ben ik gestopt met de drummen. Dus de drumstel staat nu op zolder. En toen ben ik gaan zingen. En hoe is dat ook begonnen? Heb je zelf nummers geschreven of heb je covers gemaakt in die beginperiode? In de beginperiode waren het eerst covers. Omdat je natuurlijk dan het werk van anderen doet. En je wilt toch eerst natuurlijk jezelf een beetje bewijzen. En eigenlijk in de loop van de tijd ben ik zelf nummers gaan maken en gaan produceren. En toen kwam heel voorzichtig aan het eigen repertoire tevoorschijn. En je wordt nu geafficheerd als feestzanger. Ja, klopt. Nou weet ik ongeveer wat feest is, ik weet wat een zanger is. Maar wat moet een specifieke feestzanger hebben? Want die Zeeuwen staan bij mij niet bekend als echte feestzangers. Als feestgangers niet, dat klopt. Nou, wat eigenlijk een feestzanger is, vind ik zelf, dat is hetzelfde met een moppetapper. Die heeft een beetje de lach in zijn kont hangen, zeg maar. En bij een feestzanger is het zo, als op een gegeven moment de orkestband start, dan moeten gelijk de handen in de lucht gaan, de handjes op de schouders van de voorste buurman of buurvrouw. En dat is eigenlijk een goede feestzanger, denk ik. Nou zitten we hier in een prachtig park, Centerparks Epperheide in Peer. Ja. Maar jij komt eigenlijk rechtstreeks van de campings af. Je hebt een hele campingtour gedaan. Klopt, we zijn deze week gestart. We gaan 34 locaties aan doen. We zitten natuurlijk nu in het hartje van de bouwvakantie. Dus heel veel plaatsen waar natuurlijk feest gevierd kan worden. En overal waar het een feestje moet zijn, daar zijn wij te vinden. En wat moet ik me daar voorstellen? Je staat midden op zo'n camping te zingen of zijn het zaaltjes? Hoe gebeurt dat? Bij de barbecue? Dat kan zijn gewoon midden op de camping. Ze hebben dan vaak, net zoals hier, een hele mooie plaza waar je dan kunt staan. Of dat kan zijn in de restauratie of iets dergelijks. Ja, op alle plekken waar we kunnen feesten, daar zijn we gewoon. En dan denken mensen misschien, ja, die Zeeuw die zit nu in Belgisch Limburg. En die is ook een paar keer op die camping geweest. Maar jij bent ook heel bekend al in Spanje en Gran Canaria, hè? Ja, dat klopt. Wat heb je daar allemaal gedaan? Nou, wat natuurlijk het leuke is, als je dan gaat zingen, dan komen er heel veel dingen op je pad. Het mogen zingen met bekende collega's, maar ook bijvoorbeeld buitenlandtripjes. Nou, waar ik op zeer best trots op ben dat ik ook artiestreizen mocht gaan doen. En er waren onder andere Wolter Kroes en Jan Smit en ik en Simon. En dat zijn natuurlijk dan leuke uitstapjes die je dan mag doen. Maar zit je dan toch niet een beetje als sneeuw je die een beetje onder bij Jan Smit en al die bekende? Nee, op zich niet, want de collegialiteit is heel erg goed onderling. Dus dat is natuurlijk heel erg fijn. En, Zijn dat leuke mensen? Ja, ja, ik vind ik ken ze alleen maar van tv. Ja, het zijn echt leuke mensen. Het is ook gewoon heel collegiaal. En wat ik zelf ook altijd vind, je moet altijd je eigen performance waarmaken. En mensen in de zaal bepalen altijd of ze het leuk vinden. En zolang de reacties goed zijn, dan is volop genieten. Ik weet één artiest die jij zeker leuk vindt, dat is Jan Keizer. Ja. Want 2008 heb je een heel belangrijke prijs gewonnen en die werd uitgereikt door Jan Keizer. Dat klopt. Vertel het zelf. Dat was eigenlijk een samenloop van omstandigheden. Ik kwam Jan heel vaak het land tegen. Nou goed, je zei het ook alweer, maar ik kom uit Zeeland. En we hebben daar een aantal jaarmarkten. En op een van die jaarmarkten ben ik eigenlijk het vaste gezicht. Daar kom ik elk jaar terug. Er staan andere artiesten, maar ik sta er elk jaar. Plus, was uit het vak ontstaan dat ik als feestartiest wel aan het groeien was. Dus ik kreeg een onderscheiding. En voor het feit dat ik daar voor de 5e keer was. Maar ook nog een keer dat ik de nominatie kreeg als beste feestzanger van 2008. Dat is toch fantastisch? Ja, dat was fantastisch. Wat mij wel een beetje verbaasde, niet nog je kennen als mens, Ja. maar die feestzangers die doen eigenlijk alleen maar feesten en geld in. Hè. Maar jij zet je ook nog in voor een speciaal project. Je bent ambassadeur van de Kika. Van Kika, dat Dan klopt. weten misschien een paar mensen niet wat Kika is. Leg het even uit. Nou, Kika is op een gegeven moment een organisatie die zich bezighoudt met onderzoeken voor kinderkanker. En nu klink ik ineens wat serieuzer, zeg maar. Je hebt heel veel goede doelen in Nederland. En wat wij vaak als zangers hebben, dat we enorm vaak benaderd worden door allerlei partijen van, goh, zou je iets voor ons willen doen? Ik deed het ook vaak, alleen op een bepaald moment heb ik dat een halt toegeroepen en gezegd, ik wil dat wel doen, maar dan wil ik mezelf verbinden aan een goed doel en dan in dit geval aan Kika.
Kika Nederland heeft me daarvoor benaderd. En wat mag ik dan doen? Dan mag ik bij bedrijfsfeesten, organisaties, mag ik een check ophalen. Ik vertel dan wat we doen met de centen. En ik doe ook vaak een klein optreedje. Ja, dat strek je alleen maar te meerdere eer en glorie. Ik kan alleen maar zeggen... Mag ik nog iets over vertellen, Wim? Want wat ik wel heel belangrijk vind, het is natuurlijk een landelijke organisatie. En één ding is zeker, kinderen hebben de toekomst. Ja. En zeker kinderen met kanker hebben natuurlijk een enorm moeilijke procedure te gaan. En Kika, alles wat gedaan wordt met de beertjes, alle wandeltochten, tennisclubs en dat soort dingen, wordt direct geïnvesteerd in Kika. Dus als u thuis zit te kijken en denkt, ja, wil ik een goed doel steunen, is Kika gewoon wel een heel goed doel. Dat gaan we doen. Dat gaan we doen. Absoluut. Maar de mensen zijn nu in de eerste plaats geïnteresseerd in de zanger Alwin. Ja. En je gaat een treurig nummer zingen, want je gaat leven zonder liefde. Ja, precies. Ik zou zeggen, Alwin, zoek de bühne op. Dankjewel. Ik wens jou heel veel succes. Niet alleen vandaag, maar natuurlijk ook in de toekomst. Dankjewel. Microfoon mag je hier laten. Mag ik die hier laten? Want je krijgt eigenlijk een hele mooie. En nu gaan we luisteren naar Alwin, want vanaf vandaag hebben we ook in Limburg niet alleen het Zeefs meisje wat bekend is, maar we krijgen nu ook de Zeefse jongen. Niemand minder dan Alwin. Ik kan niet leven zonder liefde in mijn leven. Je weet toch wel, ik ben een mens van vlees en bloed. Waar moet ik heen als jij die liefde niets wil geven? Mijn lieve schat, ik weet niet hoe het verder moet. Je bent me voor, je bent me na, je bent me alles. En maar nu plotseling zie jij me niet meer staan. Ik ben ten einde aan, wat moet ik nu beginnen? Dus schat, vertel me eens, waar is het misgegaan? Soms zie ik een hele mooie dame. En als zij me vraagt, zeg, ben je vrij? Dan zeg ik, dat kan ik niet beamen. Want voor mij is er maar één en dat ben jij. We gaan zwaaien. Hey! Ik kan niet leven zonder liefde in mijn leven. Je weet toch wel, ik ben een mens van vlees en bloed. Waar moet ik heen als jij die liefde niets wil geven? Mijn lieve schat, ik weet niet hoe het verder moet. Je bent me voor, je bent me na, je bent me alles. Maar nu plotseling zie jij me niet meer staan. Ik ben ten einde raad, wat moet ik nu beginnen? Dus schat, vertel me eens, waar is het misgegaan? Laatst moest ik voor zaken op vakantie. En als zij me vraagt, zeg, ben je vrij? En dan zeg ik, dat kan ik niet beamen. Want voor mij is er maar één en dat ben jij. Ik kan niet leven zonder liefde in mijn leven. Je weet toch wel, ik ben een mens van vlees en bloed. Waar moet ik heen als jij die liefde niets wil geven? Mijn lieve schat, ik weet niet hoe het verder moet. Je bent me voor, je bent me na, je bent me alles. Maar nu plotseling zie jij me niet meer staan. Ik ben ten einde raad, wat moet ik nu beginnen? Dus schat, vertel me eens, waar is het misgegaan? Even zwaaien. Je bent me voor, je bent me na, je bent me alles. Maar nu plotseling zie jij me niet meer staan. Ik ben ten einde raad, wat moet ik nu beginnen? Dus schat, vertel me eens, waar is het misgegaan? Ik ben ten einde raad, wat moet ik nu beginnen? Dus schat, vertel me eens, waar is het misgegaan? We hadden u niet te veel beloofd. Feestzanger Alwin. En we hebben een nieuwe topper hier aan tafel zitten. Vele Bijnes. Vele. Je bent evenementencoördinator van de stad Hasselt. Ja, dat klopt. Dan weten wij natuurlijk in Nederlands-Limburg niet helemaal wat dat precies inhoudt. Een evenementencoördinator die zorgt ervoor dat alle evenementen die in Hasselt doorgaan goed kunnen verlopen. Ja. Dat is het belangrijkste. Ja. Dat is eigenlijk de belangrijkste functie Ja. die in Hasselt überhaupt is, denk ik dan. Hè?
De burgemeester heb je nog, hè? Oké, daar hebben we vandaag het over. Ja. Hasselt. Nederlands-Limburg kent Hasselt natuurlijk met name vanwege Pukkelpop. Ja. Ook met name vanuit de Geneverfeesten. Ja. Maar als jij Hasselt zou moeten typeren, wat komt zo spontaan in je op? Hasselt is vooral een modestad, een winkelstad, een shoppingstad. We zijn nog altijd de 4e Vlaamse shoppingstad naast Antwerpen, Brugge, Gent. Dus je kan er toch wel wat verwachten. En misschien een van de gekende ontwerpers op het moment die een eigen conceptstore heeft in Hasselt is Stijn Helze. Die de outfits heeft ontworpen voor de Olympische Spelen van de Belgische delegatie. Dus die heeft zijn eigen winkel in Hasselt, waar je zeker eens een kijkje moet gaan nemen. Maar voor de rest is er is een heel groot aanbod aan in de stad. Ik vind dat altijd een beetje lijken, als ik het in Nederlands-Limburg bekijk, op Maastricht. Het is een beetje chic, het is overzichtelijk, mensen gaan er netjes gekleed. Ja. Vind je dat ook? Vind je de overeenkomst met Maastricht? Ja, dat klopt. We vergelijken ons soms ook wel wat met Maastricht. Ik denk dat Hasselt is ietsje kleiner. Het voordeel van Hasselt is ook, we liggen helemaal binnen een kleine ring. Dus alles is heel geconcentreerd. Je hebt de grote winkelwandelstraat met alle ketens, gelijk ook in Maastricht. En dan moet je vooral zeker de zijstraatjes ingaan. Daar vind je altijd zo toch de uniekere, de toffere dingen. Dus jullie gaan ook dingen samen met Maastricht doen. Dat wil zeggen, Maastricht is heel ambitieus bezig via 2018 culturele hoofdstad van Europa te worden. Maar dat doen ze in regionaal verband. Ja. Hasselt is er ook bij betrokken. Ja. Wat is precies de taak en de functie van Hasselt daarin? Heel concreet weet ik het niet, maar Hasselt is al van een begin erbij betrokken, omdat Hasselt ook op cultureel vlak toch ook heel wat te bieden heeft. We hebben bijvoorbeeld Z33 als een cultuurhuis. Ik ben er zeker van dat die ook met via 2018 iets mee gaan doen. En op dit moment bijvoorbeeld loopt nog Manifesta. Ja. Het hoogtepunt daarvan ligt in Genk. Dus dat is een Europese biennale voor cultuur en kunst. En het modemuseum heeft Maastricht natuurlijk nodig, hè? Ah, het modemuseum, ja, natuurlijk. Want dat hebben ze daar niet. Dat willen ze natuurlijk snel bij Hasselt binnen schuiven om de kansen groter te maken, hè? Ja. Dan zag ik nog iets bij jullie site staan, waar ik niet van helemaal kon ontdekken wat dat precies was. Daar stond het woord hospitality. Ja, hospitality. Dat moet je ons even uitleggen, hospitality, wat dat nou precies inhoudt. Hospitality staat voor Hasselt en gastvrij. Daarmee hospitality. Er is een eigen website van, hè? Dus gewoon hospitality.be. En eigenlijk, we zijn daar in januari ongeveer mee gestart. En we hebben nu de eerste vrijdag van de maand is het avondshoppen. Dus tot 8 uur 's avonds zijn de winkels open. En op heel veel plaatsen krijg je ook een hapje of een drankje of een korting of een gadget aangeboden. En er is ook animatie in de stad. Ze zeggen totaal aanbod. Ja. Daar zullen ongetwijfeld heel veel mensen uit Nederland vandaan komen. Want laat ik zeggen, als ik in Hasselt ben, ik kom alleen maar Hollanders tegen, zal ik maar zeggen. Dat is heel goed. Hoe zit dat? Hoe zit die verhouding? Er komen toch wel heel veel mensen zo net de grens over van Nederland, Duitsland, Luik, die kanten. Dus op dat vlak kunnen we niet klagen, denk ik. Ik denk ook dat de Nederlandse toeristenweg naar Hasselt gevonden heeft. We hebben een aantal ketenhotels in Hasselt, zo wat grotere, weet ik, een Holiday Inn, een Radisson. En daarnaast heb je net ook die kleinere. We hebben een heel tof kleiner hotel, Hasselhotel, waar nu een heel tof buitenterras is. Ook een heel hoog hotel, een nieuw hotel, hè? Radisson. Het Radisson is er al een paar jaar nu. En Radisson zit alleen maar in prestigieuze steden, heb ik wel laten vertellen. Ja, voilà, ziet. Nee, maar dus op dat vlak ook heel veel bed and breakfast. Heel gezellig. En we merken de laatste jaren, degenen die bijkomen en die ook blijven, zijn ook echt wel degenen die mooi stijlvol een eigen identiteit hebben, maar echt zo de mooie zaken. Ja. Nee, dat is me ook opgevallen. Velen waar ik dat ook even met jou over moet hebben. Genever. Ik heb een zwak voor alcohol in het algemeen. Genever in het bijzonder. Ja. Waarom is Hasselt nou bij uitstek de Geneverstad? Hoe is dat historisch gegroeid? Hasselt heeft, honderden jaren geleden al, was Hasselt gekend voor Geneverstokerijen. Heel vroeger moet het ook nog bierstokerijen geweest zijn, maar daar is heel veel van verdwenen. En dan zijn het Geneverstokerijen geworden. En heel de stad leefde eigenlijk een heel groot deel daarop. En je vindt nu nog altijd een heel deel van de geschiedenis terug in de stad. Je hebt ook het Genevermuseum, een nationaal erkend museum. Je hebt dus een Geneverfeest, altijd het derde weekend van oktober. Dus zeker komen, een heel weekend. Het stopt altijd om 7 uur, dus je moet vroeg komen, want we willen niet te zatte mensen s'avonds later door de straten hebben dwalen. Maar Genever blijft nog altijd, Hasselt en Genever. Het is ook een erkend streekproduct nu geworden. Dus je mag niet meer zomaar Hasselt Genever op je Geneverfles zetten. We hebben het bij de inleiding gezegd. Geneverfeesten zijn natuurlijk zeer gekend. Pukkelpop is natuurlijk zeer gekend. Maar wat zijn dan nog, als jij zou zeggen, je moet naar Hasselt komen, los van de Geneverfeesten, los
van Pukkelpop. Wat zijn de highlights? Ja, zoals je al zei, het Modemuseum. De coördinator nu, Kenneth Ramaaks, heeft de laatste jaren gezorgd dat we altijd toch wat spraakmakende tentoonstellingen hadden. We hebben ze Hannelore Knuts gehad, een topmodel van in Amerika, die met Limburgse roots, Belgisch-Limburgse roots natuurlijk. Ja. Nu is daar een heel mooie tentoonstelling, Dressing the 20th Century. En bijvoorbeeld daar zie je Limburgse ontwerpers, een Bickenbergs, een Simons, al die dingen. Ja. En volgend jaar komt er waarschijnlijk Axel Red. Dus, dat is natuurlijk ook geweldig. Ja. En daarnaast heeft Hasselt nog de Japanse tuin. Als grote toeristische topper. En voor de rest, Abdijsite Herkenrode is heel erg aan nu een heropleving toe. 10 jaar hebben ze heel hard gewerkt. Nou ken ik hem, maar leg het dus in het algemeen uit wat dus dat is. Abdijsite, het is een heel oude abdij. Daar hebben ze 10 jaar lang, heeft Erfgoed Vlaanderen mee eraan geholpen om dat terug in originele staat te herstellen. Er is een belevingscentrum binnen waarin je de geschiedenis ziet. Want het is net doordat vroeger daar die Cisterciënzer abdij was, dat Hasselt eigenlijk een rijk verleden heeft. Daar zaten heel veel rijke abdessen. En die hebben gezorgd dat Hasselt eigenlijk als stad al zoveel jaar geleden, zoveel eeuwen geleden, dat chic was. Ja. En dat heeft ook met heel de visvijvers te maken in de omgeving. Dus het fietsroutenetwerk, de paden. En je hebt daar ook nog heel mooie inspiratietuinen nu, waar heel veel mensen die bezig zijn met kruiden, herboristen, maar ook apothekers en zo. Daar is een heel gespecialiseerde uitleg, ook die ik allemaal niet ken. Maar het is ook heel mooi ingericht nu. En zeker is de moeite waard om naartoe te gaan. De natuurliefhebbers die kunnen in Hasselt naast de Japanse tuin nog meer genieten? Er is heel veel groen nog rond de stad. Dus het centrum is echt het shoppen. En daarnaast het fietsen, het wandelen. We hebben een aantal natuurdomeinen. Domein Kiewit, ook naar de kinderen toe. Daar heb je nog van die loslopende Galloway-runderen die je daar kan zien. Dus nee, zeker voor iedereen is er wel iets te beleven. Ja. Nou, wat altijd bijzonder te waarderen is in Vlamingen. Die brengen altijd iets mee. Wij Hollanders, we nemen meestal iets mee. Maar jij hebt ook nog voor de kijkers, heb jij gezegd van nu ik toch daar ben, wil ik heb een paar prijzen bij. Ja. De topprijs misschien is een ballonvaart voor 4 personen. Dus dan kan je heel Hasselt en heel het groen er rond een keer zien. Ik heb toegangstiketten bij voor het Modemuseum, voor Abdijsite Herkenrode. En dan hebben we nog een 6-tal overnachtingen in de stad. Kamer met ontbijt en al de ketenhotels. En dan Hasselhotel en Groene Hendricks en de kleinere hotels. En dan kunnen mensen dus een overnachting winnen. Vele, dat is toch fantastisch. Ik dank je alvast. Graag gedaan. En kijkers die er gebruik van willen maken, die hoeven maar naar de Facebookpagina van TV Limburg, dus tvl.nl in Nederland. En daar kunt u die fantastische prijzen winnen. Wat ook heel bijzonder is, want we zitten tenslotte hier in Belgisch Limburg, dat is dit Centerparks Erperheide. En hier hebben ze meermaals in de week veel activiteiten voor kinderen. En veel van die activiteiten die spelen zich af in de Kidsclub. En een van die activiteiten die ik bijzonder leuk vind, dat zijn de wannabes. Daar kunnen die kinderen in de huid kruipen van iemand anders. En wat dat precies is, dat kunt u nu gaan zien. Is een wannabies-middag. Ja, het is een wannabe-activiteit. Het is afgeleid van want to be. Dus want to be ridder en prinses in dit geval. De kinderen kunnen zich laten omtoveren, prinses of ridder. We hebben ook wannabe-kok, kunnen ze komen koken bij ons. Wannabe-piraat, worden ze piraatje. Wannabe-ranger, dan gaan ze de natuur in. Wannabe-boer hebben we ook nog. We hebben ook een hele nieuwe wannabe-geheim agent. Dan gaan ze echt op tocht om codes te kraken. Maar het hangt natuurlijk allemaal bij, want ik neem aan dat ze dan bij geheime agenten een speurtocht krijgen. En bij de kok gaan ze koken. En als ze boer zijn, gaan ze hiernaast bij de kinderboerderij met de dieren spelen. Ja, dan gaan ze. En alles is gelinkt aan het volwassen zijn eigenlijk. Ook hier in de Kidsclub vind je allemaal speelgoed dat eigenlijk in de volwassenenwereld ook voorkomt. We hebben geprobeerd om zoveel mogelijk speelspullen zo neer te zetten als je in je huis kan vinden eigenlijk. Het klassieke speelgoed is weg. De poppenwagen en de autootjes. Dat is allemaal weg. Dat is niet meer? Dat is niet meer, nee. Dus we proberen hun te prikkelen met andere dingen. Fantasie. Hoe ziet zo'n morgen dan eruit van begin tot eind? Wat is een beetje de volgorde nu hier bij de prinsessen en de ridders? We schrijven hun naam op. Dan kunnen ze eerst even rustig gaan kleuren of spelen om de ruimte te verkennen. Want voor de meeste kinderen is het de eerste keer dat ze hier binnenkomen. We zijn vreemde juffen voor hun.
Als iedereen hier is, dan doen we kringmoment. Dat kennen ze van in de school. Dan gaan we ons voorstellen en we gaan zeggen wie we zijn en dat we andere talen spreken. Want we zitten natuurlijk met een hoop nationaliteiten hier. Nederlands, Duits, Frans en Engels. Vandaag hadden we geluk. De massa was Nederlands en 1 Duits kindje en 2 Engelse kindjes. Maar het is ook belangrijk voor die kinderen, al is er maar eentje, dat alles vertaald wordt. Dat die zich prettig voelt bij ons. Dat is het hoofddoel. But they talk another language, okay? But I will translate everything for you. Okay? If you had a question, you can also ask Sophie. That's Sophie. We proberen het op te vangen door te vertalen. Maar al onze activiteiten zijn ook heel visueel en kunnen ze eigenlijk volgen door te zien wat wij aan het doen zijn. Ze kunnen eigenlijk meegaan in het verhaal. Alles is zo opgesteld dat moesten we niet vertalen, dat ze toch nog een leuke dag hadden. Nu worden ze eigenlijk omgetoverd tot prinses of ridder. En dan hebben ze een opdracht, want er is een draak die snoepjes steelt uit het kasteel. We gaan die proberen te vinden, die draak. En we sluiten deze wannabe ook af met een poppenkastspel. Die vindt dan plaats op een marktdoom, waar de ouders ook kunnen komen kijken, foto's maken. Ik denk dat er een hoop 3-4-jarigen bij zitten. Dat is ons grootste doelgroep. Ja. Oké. Maar ja, wat je zegt, die vinden het natuurlijk allemaal misschien wel eng. En veel daarvan zijn misschien nog niet zoveel helemaal alleen gelaten. Wordt er op een gegeven moment expert in om daarmee om te gaan, om ze op hun gemak te krijgen? Ja, we hebben allemaal een opleiding kleuterleidster. Dat is een van de vereisten om hier te mogen werken. Dus we hebben een basis. Ik zelf doe dit 21 jaar en dan kan je wel omgaan met verdriet. Dan leer je wel wat. Dan zie je heel snel of het echt verdriet is of dat het gewoon een beetje aandacht trekken is. Die zitten er ook tussen. Maar over het gros, als je kind geruststelt, dan is dat verdriet ook meteen weg. De kunst is om een spanningsboog op te bouwen en die terug los te laten. Terug opbouwen, terug loslaten. Als je een kind van 3, 4, 5 jaar een spanningsboog van 15 minuten, 10 à 15 minuten, heb je heel hard gewerkt. Als je dat kan volhouden. En dan moet je ook even zeggen van, ga maar even lekker spelen, doe maar even rustig. En dadelijk roepen die groep weer bijeen, want dan hebben ze weer even kunnen lossen. En dan is hun aandacht er terug bij. Hè? Gaat het weer goed? Zo is dat, hè? Ja. Vind je het ook leuk? Ja. Ben je heel blij met je prinsessenjurk? Ja. En wat vind je van je make-up? Ben je mooi gesminkt? Ja. Ja. En heb je ook al een leuke ridder gezien? Wat? Heb je al een leuke ridder gezien? Niet zoveel vandaag. Moet ze vechten? Ik zou zeggen, de ridders hebben veel keus vandaag. Ja. Dat viel me inderdaad nog op. Relatief veel meisjes. Is dat toevallig? Of? Nee, dat is typisch aan deze activiteit. Omdat meisjes, ja, dat prinses zijn, dat prikkelt toch wel heel erg. Daarom hebben we ook allemaal roze jurken. We zijn in het verleden begonnen met blauwe en roze jurken, maar de blauwe jurken wou niemand aandoen. Dus ja. Wil die hallo? Hi, hallo. Ja, spanningsboog, hè. We zijn alweer te ver. Ja. 3, 2, 1.
was eens een prachtig kasteel. Als jij nu eens in de torenkamers gaat kijken. Oké. Ridders en prinsessen van de Kids Club, let op. Ja, en nu is het verhaal natuurlijk afgelopen. Dus de ridders en de prinsessen die moeten zich nu helaas weer gaan omkleden naar een normale kleding. Maar die hebben volgens mij wel allemaal lol gehad. En ja, daarmee is de poppenkast eigenlijk afgelopen. Ja, dat was het weer voor vandaag. Morgen weer een nieuwe uitzending van Thuis in Limburg. En dan verrassen we u met Recht van Loo. Dat is de voorzitter van de Stichting Wereldmuziekconcours in Kerkrade. Tevens burgemeester van Vaals. Dan hebben we Pierre Zende, bekend sportcommentator. Vader van, zoals hij nu genoemd wordt. Natuurlijk van de voetballer Boudewijn Zende. En we hebben de Belgische slagerzangeres Lindsay. Meer reden hoef ik u niet te geven. Tot morgen, tot Thuis in Limburg. Dit programma werd u aangeboden door Centerparks.